Terwijl ik hardloop achter jou, hoop ik dat jij iets achter zal houden. Aangename Ik kom aan kennis. Wat achter onze jou, kini ikes mijn eet oorwinning zal ik niet berouwen. En ik hoop dat jij verstaat, branders gaan vergaan, maar los je voetsporen. Aangename kennis met die wat onze kini ikes eet dit zijn. Zodas. Ikes Lorenzo. Een troon is gebouwd voor die king, die voor die rivalry. Daar komt altijd de rival in, begin een rivalry. Het voelt die speed van life. Aangename kennis met die wat onze kini ikes eet dit zijn. Lorenzo. Rialdo op je beat. En nozes, Nozes. Waarom met je vocal control? Waarom met die vocal control, man? Oké, stop de controle. Oké, so anyway, ons is vandaag om mee te react. Oké, so voor ons vandaag om te react op het theme song van die Radio Vlag Local Series wat op YouTube verschijnt. Dat gemaakt wordt door Republic Health Entertainment Association. So, dat is nou bizar om te schieten in producing, maar het zolang ik eerst in de tweede episode gedropt. Wat die wat me nou like een karen zien het maar is alleen links hier niet, dan is het erop. En dan het oos, ik ga nou weer wordt een gevaarlijke theorie, maar als je maar nou alles ziet, mannen, subscribe bij die channel en dan gooi je like of comment daar, zie wat jullie over een video gaan denken of denken als het klaar is, maar ja, jullie weten wat we moeten doen, nou goed is dat jullie niet doen, is dus bereid. Anyway, ja, so dan is daar een WhatsApp groep voor alle music promotion. Als een music promotion groep, ja, WhatsApp is er ook in de comments los. Jullie moeten daar op de link klikken en dan joinen jullie die groep. En dan als jullie requested voor reaction en dan gaat jullie naar, klikken jullie op een van de eetmans, maar zoek voor maar voor breedleen voor kijken. Jullie zien mijn baras en hij, jullie zal veel gewoon dingen arrange zijn. En alle doen de eetman van hij groep en ons niet, die moet er eet. Zo zullen nog verstaan, ja, zo. En dan gaat ook zo, als je stuurt voor hem stuurt, gaat ook het lekker in de groep door. En dan gaat dus je dank opmaken voor commentaar. Maar jullie zijn reëel zien aan de groep, man. Gaat ook die groep opmaken voor commentaar, laat die mannen ook een commentaar en dan is iets nice te zetten. Alsjeblieft mannen, laat die mannen, los die mannen, ons leren dus aan gaan. Zo, dat is waar we de groep gaan en dan gaat het maar nog X en erop, wat de link zo gaan erop en zo. En dan weer op Facebook en dan gaat het net promoten, jullie moeten het net share. Zo maken we voor allemaal famous. Zonder dat ik emo, zonder dat iemand emo, zonder dat iemand emo. Hij is maar net Real op de beat, is maar net Lorenzo en ik is maar net ik is ah, zie die man is maar net kind van mij. Oké, zo ja, zo vandaag het dus alle pad van die stel een post. Het oos Zodas in sy own world, nee, hij man is hier vandaag. En dan het oos. Oh wait, de kind was... Oké, ik ben klaar voor, maar... Zie die man, een kind voor Golden State Warriors. Voor Golden State Warriors en NBA. Ja, en dan, ik denk, hij is jullie mee aan, hij speelde voor Brooklyn Nets, maar... Hij was populair bij Golden State, dus ik met Golden State zie die man, een kind voor Kevin Durant. KD. En andere dag, hoe kunnen we dat die man KD als die man zijn naam Raymond klein verjaald. Dus toen klik ik op Raymond en... Toen zei ik maar die man kan dus Kevin Durant. Hij is ons theorie na. Jij lijkt dus Kevin Durant, de Raymond bij broers. Maar apologies bij broer, als je vindt het voetbal. Ons dankbaar dat jij lijkt dus Kevin Durant bij broer. Als zo, als klaar zo. Ik denk die man zijn van Polski 3 pointers. Nee, zo. Nee, maar kijk je met broer, ooit was zien bij die dingen, zoals bij die... Public Health Entertainment Awards zo ja, zij aan de rechterkant gezet en E.T. was nou aan de linkerkant gezet. Toen zien ze jij maar die man lijkt... En Moki toe, ook al ons... Ja, die zijn Moki maar ook aan gezet. Toen zien ze jij maar die man lijkt de basketbal die man lijkt de professional, maar congratulations op je award. Vocalist of the Year, ne? Yes. Ja, Vocalist of the Year award. In gevaarlijke performance van E.T. Was het nou nog een video, was het nou nog een video's aan en zo, was het weer eens een prijs daar zo. Ja, anyway, ik praat er weer te lang, zo laat eens maar een klim hier man. Een klim En die songs naam is Voetsporen Nissan. You find my footprints in the
Oké, als jullie ook naar Louis is, zo, dat is een tweede. Oké, ja, so die dangas voetsporen ni sana sa ko van pura vele speel in osano kay padiano kan ano it's not like ase Mexicana beat Gila Mexicana. Este Afrikaans basic. Voor die manier kay die. Terwijl ik hardloop achter jou, hoop ik dat jij iets achter zal houden. Ik kom aan achter jou, mijn oorwinning zal ik niet berouwen. En ik hoop dat jij verstaat, branders gaan vergaan, maar los je voetsporen aan die zon. Het zou Branden zal vergaan, en los je voetsporen aan die zand. Season. In brandes maakt moet alles weg. Ini Oké. Os kring Os ya yellow, Os folio. Maar os wo van dat ik met maar zo breakdown. Los je voetsporen aan die zon. Het zou dus. Zo dat gatos. Een troon is gebouwd voor die king, die voor die rivalry. Daar komt altijd de rival in, begin een rivalry. Het voelt die speed van Het troon is gebouwd voor de king en niet voor de rivals. Aku altijd de rival beginnen rivalry. Was maar niet hij. Zo Het das. troon is gebouwd voor de king. Right, als net zo hij kan één king als een bro in is in wat zeg maar van een rival? Aku maar Trouwens boven die king niet veel in rijden. voor de rival, één king en als een rival zo. Als een rival beginnen dan één king is man staan. die voor die rivalry. Daar komt altijd de rival in, begin een rivalry. Het voelt die speed van life, raak beetje tiring. Ride or die, but wat als ik carry me idly. Hij is een boy! Police speed. Wat zei wat? Van die tijd. Speed van, wat zei wat? Speed raak retiring. Ja, de retiring. Tire, ja. En dan de ride or die. Maar wat als ik carry me idly. Hij is een boy. Die. Ride or die. Vergaan, maar los je voetsporen aan die zon. Het zou dus. Een troon is gebouwd voor die king, die voor die rivalry. Daar komt altijd de rival in, begin een rivalry. Het voelt die speed van life, raak beetje tiring. Ride or die, but wat als ik carry me idly. Rest in peace van mijn broers in die symmetry. Jelle is weg, ik entertain en bouw die entity. Hulle sê moenie business mix met pleasure nie, but in die industry, daar is waar business en pleasure meet. Rap is a easy escape, but it's a tough game. In die ghetto is every day a tough day. Die mannen sukkel om te koop omdat music swak by. En dis hoekom is die mannen maar in die drag trui. En achterna Rap is zwak, maar joh, rap is zwak. Dat lukt mijn mannen maar aan het karakter. Als mijn eigen beat. Ik zeg, dat is beter, maar als Moet je inspireren, zei je, ja. als meer gejaagd in de karakter, dat is maar de review aan de helft mee. Als Dus je nou is, like, als ik nou- kan, als kan ik ook kan COVID het nou. reposten, maar met die komende rails ook nog, ja, nou krijg je meer. Al kijk je in zo'n niet. Maar zoek je geld in. zo is Maar moet nou. je niet gaan naar Dus die zo, drugs. maar mannen, is een way uit, man. Luister net niet. Oh, What zo. you want. Maar we doen het, allemaal moet gaan voor de kings voor. Dat is niet voor de rivalry. Zo beginnen die rivalry. koop omdat music swak by. En dis hoekom is die mannen maar in die drag trui. En achterna 'n paar rande gekry. Baie powerful gevoel met guns in die kluis. Almal wil weet hoe dit beland in die huis. Rep jou vlag tot almal die ander lande getuig. Terwijl ik hardloop Oh, rip jou vlag tot allemaal die andere landen getuig met bro. Die
Americans. Die British, man. Die Australians. Ja, die gaat hier voor mij. Heb je vlak toe. Rip jou vlag tot allemaal die ander landen getuig. Veilig hardloop achter jou. Hoop ik dat jij iets achter zal houden. Ik kom aan achter jou. Mijn oorwinning zal ik niet berouwen. En ik hoop dat jij verstaat. Anders zal vergaan. Want los je voetsporen aan die zand. Ons allemaal weet dat life amper soos chess is. As sy 'n queen het, kan sy move in alle directions. En Weet je wat jij Kan ze een boer zitten worden. Kan ze boer in alle directions. Iemand wat jou achter je staat. Ik door die toxic relationships. Ja, los, daar jongens. Laat die maar zien. kan sy move in alle directions. En vat responsibility vir jou actions. Vat al die anger en sit dit in jou tricks in. Daar's niks opportunity. Muslim Saidi vibes, bro. Van alle engas, ze zitten in jouw tricks en ze zijn er gewoon rip Slim Saidi niet meer, bro. YouTube Slim Saidi. Kinderlijn, YouTube Slim Saidi. Amin Friday. YouTube Slim Saidi. YouTube Slim Saidi. Vat al die anger en sit dit in jou tricks in. Daar's niks opportunities in die van. Het ik heb haar gemissie wat die man nog gezegd. Ik wil niks missen because he don't miss. He don't miss. Ons allemaal weet dat life amper soos chess is. As sy 'n queen het, kan sy move in alle directions. En vat responsibility vir jou actions. Vat al die anger en sit dit in jou tricks in. Daar's niks opportunities in die vallei. Ek worry nie, ek gaan dit maak either way. Problems is iets wat almal van kan getuig. Fokus op die oplossing, hou op stry. Nee, focus op je oplossing, op strijd. Hoe kan die mannen niet handen vatten en zeggen, kijk die mijn bro, rijdt zo, wat dieren fight zo, oor gaan die. Ja, zo wat het is, man. Ik kan die man ook een fight, die man wil leren ik gaan doen het team. Chai. Maar praat voor die waren, ja. Almal van kan getuig. Fokus op die oplossing, hou op stry. Hey, los die beats vir 'n eire of ek alright is. Ek's net alright as ek naby 'n mic is. I like this, but besides that. Ik is niet te hard dat ze nabij een mic is. Kijk, los die bad dit. Hij tricks. Dat is gewoon van je mixtapes, man. Van je mixtapes. Almal van kan getuig. Fokus op die oplossing, hou op stry. Hey, los die beats vir 'n eire of ek alright is. Die man, hij speelde third person van zijn buis en zei, babe, los al die babes vragen of ik einde alright is. En dan babe, los nou die babe vragen einde of ik alright is. Ik zit toch altijd als ik bij een mic is. Fokus op die oplossing, hou op stry. Hey, los die beats vir 'n eire of ek alright is. Ek's net alright as ek naby 'n mic is. I like this, but besides that, as ek besig om te Die man klinkt zo diep kan het toch al, I like this. I like this. My name is Martin. Nee, maar Jonas, I like this. right as ek naby 'n mic is. I like this, but besides that, as ek besig om te hustle in die straat, laat af vanaand 'n tyd is. En ek maak altyd seker dat meer Nee. Hustle in the streets. Hustle in the streets. Hustle tot je enemy op grade. Dat zei AGP shout out fiber as dat is ook een die review vlag series. Allemaal mannen betrokken. vanaand 'n tyd is. En ek maak altyd seker dat my rhymes tyd is. Ek aim vir die top spot met 5 snipers. Vergiet van die one. Not one sniper. Not two. But 5 snipers mee, bro. Als je 1 keer mis, gaat hij nog 4 Hij opportunities. heeft nog 4 opportunities aan jou. He don't miss. He don't miss. What do he don't He miss? don't miss. Ik ben in topspot met 5 snipers mee, bro. Wat is dat? Berekend sniper. Aim vir die top spot met 5 snipers. Vergiet van die wannabes en rhyme biters. My rhymes maak dat slim mense vir Einstein mis. Jou hele life kan ze op. Mijn rhymes maakt dat
dat slim mensen waar Einstein mis bro. Of een Shakespeare. Of een Galileo. Of een Leonardo da Vinci. Wat? Wat is het daar, ja? Hij is alleen niggas weer. Nee, alleen niggas. Maar als je zelf ook bro, zoals je mensen vandaag, daar hebben we voor toepak zien ze. Voor een rip zien ze. Omdat dan moet nog proberen, maar hij zou dat ze zien voor ons. Rhymes maakt dat slim mensen van Einstein mis. Jouw hele life kan ze opfok met één fout. Net één dom decision, dan is ze weer broke. Ik is nog steeds dope, alles ik nog steeds broke. In the meantime, geen small wins met meer hoop. Hij staat wij celebrate die small achievements. Die is daar is small wins met meer hoop. Ik is dope, maar nog steeds dope. Zie je die man op bouw? Ja, als het dope is, hij moet veel weten. Dope shit. Maar anyway, was go. Steeds broke in the meantime, geen small wins met meer hoop. Ik zie bij je mensen hier die visie niet. Ken je die verschil tussen het choice en de decision niet? Kan ze die tijd terugdraaien? Nee, zeker. De mensen bij mensen alle die visie die die verschil tussen de choice en de decision niet. Choice. Sorry, goed doen. Let's go. In the meantime, geen small wins met meer hoop. Ik zie bij je mensen hier die visie niet. Ken je die verschil tussen het choice en de decision niet? Kan ze die tijd terugdraaien? Nee, zeker niet. Kijk je, die future is nou, de rest is history. Nee, de future is nou. En wat gebeurt? Ken je die verschil tussen choice en decision? Die kan niet tijd terugdraaien. Zo zeker niet. En er is een... Wat zei je? Choice en decision. Ik hoor. Nee, je zo dat. Die visie niet. Ken je die verschil tussen het choice en de decision niet? Kan ze die tijd terugdraaien? Nee, zeker niet. Kijk je, die future is nou, de rest is history. Future is nou, de rest is history, man. Maar history vandaag, man. Ik dacht dat het vandaag niet meer is history. Kijk eens, hij is history, man. Ja, dat is man. Gaat het nog wel later, kan je die hoor? Kom moet ik ook kan je die wat komen? Kan je die voor Kevin doen, hè? Nou, lijkt het wel hartstikke lekker en dan ga ik. Cuma alsjeblieft. Hij is hier klaar, nee. Maar klaar, ja, hoor. Dus je kan zo klaar uit, ja? Maar loop uit, ja. Sorry. Right, mannen, hij was hier, rip, jouw vlagteam song, mannen. Het gaat nou van episode 3 af zeker spelen, maar ik moet zeker niet met die mannen conformen om te luisteren. En niks denk dat ik je zou willen zeggen, wat zo is. Maar anyway, hij rip je teamvlag, rip je vlagteam song, voetsporen in die zand, die er zouden in KD. Maar ik denk die jullie in de rot spelen, dus jullie gaan niet, misschien niet die chorus horen, die begin daar. Maar hij is een hele song, man. Ik weet allemaal ook altijd de hele song, man. Het team van jullie gaan aan elkaar horen zo. Jullie zijn naaien. Of we laten niet stralen. Het troon is gebouwd voor een king, niet voor een rival. Jullie nou, je hebt in je koppen, bro. Ja, man, hij is daar, man. Ik wil alles klaar zien, zo, man. Moet je vergeten om te subscriben. Te like niet gewoon komen wat jullie horen dingen is dank. Horen ik een video of horen song, maak je zaken, doop niet komen zeggen zo maar. Nee, hij edit jokes, hij tricks man, niet na, maar heel ik ze krokodil. Zeg maar iets aan die comments voor ja. Verder, moet je vergeten om ons Facebook page te liken, boenen en als jullie, als die wat nou difficult heeft om naar WhatsApp ding te komen, hier is mijn nummer op zelf ik boe. En dan ga ik voor jullie daan eten, ik is zelf eten mijn naam, maar moet niet voor mij een pauze request maken. Zoek maar aan die groep voor Breed of voor Kaiden. Breed in november of voor Kaiden. Louis. Kaiden Ishan Louis, ja. Nee man, dat is een great overstay man.
Ik wou nog maar de rechter zie, ai Louis. Zie is Louis. Ja, bekijden. Anyway, ja, so ik is in dit zai. Lorenzo. Rialdo, Pibi. In ons is broodjas, nojas, in ons gaan nou spat nou, dus ik. Turutin, turutin.